Hartstikke best. Hartstikke best. Als er dit in de baan loopt, dan is het klaar. Man, hoe is het? Hoe is het? Ja, een beetje zenuwachtig. Ja. Ja, natuurlijk. Zat volle mensen hier binnen. En, maar ik heb wel een beetje vertrouwen in Taco. Taco is een beetje de showman. Dus ik heb wel het idee dat hij dit hier wel mooi kunt vinden. Dus we zitten direct op het klappen en dan draaien en de tribune opbrekken. Dat zijn we hoop je dat het doet. Als liet jongetje kwam ik al bij Owen en Ansje. En de hinders wat trainen en Owen helpen, mooie dingen. En nu ben je een beetje grutter. Ja, dan hebben we samen dekking. Dat is toch geweldig. Hoe bijzonder is het nou dat je me hier nou zou stenen? Ja, fantastisch. Juster hebben we de showshow van Owen. En dan kijk ik al de kriebels dat hij daar aan het rieden is. En dat hij daar gewoon een show maakt. We hebben net een paar spannende dagen, maar die hinders die auto we komen. Maar ja, ik geloof ook hier haast nog zien wat er voor ben. Nou, nog een keer met z'n allen de stemming nemen in Leeuwarden. Come on, met z'n allen en zwaaien. Tommy en zingen, dat kan wel harder. We gaan het geluid wat zachter stellen, zodat omdat jonghengste gaat. En we gaan beginnen. We zijn reuze benieuwd hoe ze het de laatste maanden hebben gedaan sinds de aanwijzing als stamboekhengst. En we beginnen met Sikko 550. Oh, is je nou alleen maar concurrenten of kun je er echt nog wel van genieten? Ja, heel prachtig. Nou, prachtig. Die doet het wel goed. Die ben ik niet ouder. Nou, die power even, krijgt even meer nog. Hè. Maar wat ben je stil, man? Vertekken aan ze maar die tribune opbrengen. Concurrentie is goed, ja. Ja. Noem hem al even, Taco 555. Het is nog, ja, we zeggen wat het was. Overigens, deze jaargang hengsten valt op met een hele goede stap. Hengst die van nature veel houding heeft, attent is, meedenkt, altijd plezier heeft in het werk. Ja, niet zo makkelijk is, maar beleren, nee. En hij is die graag het goed doet voor je. Hartstikke idee. Ja, je wil er blij van. Hartstikke idee. Wat een geweldige rubriek, Taco 555. U zag mede-eigenaar Onne Okkema even in beeld. Hij wordt gevolgd door een camerateam. Onne. Hey, ja, best. Ja, geweldig. Ja, geweldig Jelle. Ik ben dik tevreden. Dat hoop ik de jury, hè. Dat, ja. Nog maar ovatie. En de volgende hebben we Taco 555. Met een hele blije Onne Okkema. Die heel erg blij is dat hij weer met een dekhengst hier in de baan mag staan. En al een hele mooie show heeft gegeven met zijn 6 span schimmels.
Ben je hem tevreden? Ja, natuurlijk. Altijd. Het was wel geweldig. Ja, hij had hem super snel. Ben een heel veel mensen die zeiden, oh, we hebben hem heen verwacht. Nou, dat is beter dan dat ze zeiden, oh, is dit te heen? Nou, dit is clever. En Takemir, dat deze krijgt kracht, hè. Maar die blijheid, hè, die stuurt omheen. De net stuurrenner, de stuurt omheen. En zo blij door die baanwalsen. Ja, daar ben ik blij van, want Takemir, dan is er niet ouder. Zeg, die jongen, die ben niet ouder. En dan heeft hij die kracht, hè. Ja, dat gaat gebeuren. Jammer, hoe wie het voor jou? Ja, het was een feestje om hem te rennen. Ik moet aanjagen. Het verneemt zo, het begint een beetje te rammen met het bakje. Ja, en dan hij steeg gewoon bijna op. De meesten vond ik geweldig. Ik was hartstikke super tevreden over de presentatie. Dus wij nemen mooi naar huis daar.